Oké, hallo. En nog eentje zien. Samen zal hij nu wel druk geven. Moet je ook een oorbel? Kom eens hier. Mag die vasthouden, hè Ben? Die gaat met. Goed? Dan mag het opschuiven. Dat is een klein opschuiven, ja. Sorry. Ik kan dat doen. Kijk hem op die handen. Pas hoe hij gaat.